Extra opent vandaag met het bericht dat de regering een streep haalt door hoge uitgaven bij overheidscv's. Zo worden al te hoge salarissen drastisch ingekort en zijn dure auto's van de zaak en hoge reiskosten niet meer mogelijk. De regering Ruggenaat heeft hierover een ministeriële beschikking aangenomen. Het salarisplafond voor overheids-NV's is voortaan 290.000 gulden bruto per jaar. Dat is inclusief vakantiegeld, kerstbonus en prestatiebonus. Auto's van de zaak mogen voortaan niet duurder zijn dan 75.000 gulden. De Extra schrijft vandaag ook over werkzaamheden aan de Emmabrug. Die zijn 28 april begonnen. Volgens Curaçao Ports Authority gaat het vooral om de ijzeren platen die de brug ondersteunen. Volgens het bedrijf wordt door de coronamaatregelen toch veel minder gebruik gemaakt van de brug en was het een mooie tijd om de werkzaamheden te doen. Het is de bedoeling dat de werkzaamheden klaar zijn op Moederdag aanstaande zondag. Maar volgens de krant wordt die datum niet gehaald en kan het nog wel een week langer duren. De politie heeft gisteren een groep jongeren aangehouden die op straat aan het fietsen waren. Ze hielden zich niet aan de verkeersregels en niet aan de avondklok. Ze fietsten van de wijk Isla Verde naar Cerro Fortuna, waar de politie de groep tegenhield. Sommige jongeren renden weg toen ze de politie zagen en lieten hun fiets achter. Alle rijwielen zonder licht zijn in beslag genomen. De politie heeft de rest van de groep een forse waarschuwing gegeven en naar huis laten gaan. De regering van Aruba werkt aan een plan om binnen 6 weken de interne economie van het land weer helemaal te laten draaien. Dat betekent onder meer dat alle winkels en restaurants volledig open mogen zijn vanaf 15 juni. Om dat te bereiken worden de komende tijd coronamaatregelen stap voor stap versoepeld. Dat heeft minister-president Evelien Wever-Kroes gisteren gezegd. Toerisme-eiland Aruba heeft zwaar te lijden onder de coronacrisis en een draaiende economie is voor het land van levensbelang, aldus Wever-Kroes. Het is nog niet duidelijk wanneer het toerisme weer van start kan gaan. Wever-Kroes zegt dat ze uitkijkt naar het moment dat luchtvaartmaatschappijen aangeven weer te willen vliegen.